Doet ik tracht de lof weer eens vleeg, maar het moeske hij gaat berecht. Wist ik even net wat ik zeg, de doen een beer op skiermoen zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. De lolbroek. Wat een kostenaasje, juster. De grapmakker, die het eerst een meester lieke te wezen, hier juster net genoeg gewoon aan het naar onderen smieten van de meubeltjes van Kekeltje de Hen. Nee, hij hier nou een vet coole grap betocht. Een triet tussen twee bjemmen. En als er nog niet in oor komt, dan valt er oor die triet. Sipke en Beboeloe maar een laatje bij het idee dat Moeke doet maar een bordskipper over de triet vallen zou. Alles onder de vlaag. Alles eronder. Er badde een echt ongemak. Oh, vreselijk, Sipke. Kom, rennen. We moeten wat doen aan. Op het dik luidt Beppe. Ze is door de kop vlijn met haar rolstoel. Beboeloe stapt hoorden naar haar tuin. Wat in de baard. Mijn olen. Mijn bril. Ik snap het net. Zeit ze zuntjes. Oh, Beppe. Beppe is vallen door een triet die tussen deze bjemmen ziet. Het weer bedoeld als een soort van grap. Zeit Beboeloe als het beziekt haar oranje te helpen. Een grap. Een grap. Roept Beppe uit als ze weer in de rolstoel zit. Mooie grap. Maar nog soms. Ik kan het wel trooien. Nou was het zelfs niet. Waar hoort maar de dier hebben? Dat doet best heel gemeen. En ik zal het je elke niet zitten. Lelijk riet Beppe voort. Mama. Eer me Beboeloe. Mama. Maar ik wil me alleen maar helpen. Sipke rent ondertussen naar het huis van Omke Willem en Moike doet. Ik zal helpen, Helje. Omke weet wel wat wij doen moeten. Roept eruit. Maar als ze bij Omke Willem en die aankomt, Wat is je bad? roept er dan verbjusteren. Tja, jongen. Zeg je dat zinweg? Dat vind ik gewoon meestal zeker grappig. Het hele huis is onder de modder smitten en alle rutten mee stikken. Het is wat. Nou, dat is het zeker. Wat moeten wij doen? Zucht het Sipke nou. Ja, dat is een goeie vraag. Zou er morgen een antwoord komen? Tja. Maar even afwachtje. En vooral lekker sliepen.